We zijn vandaag 2019. Als je dan eens bekijkt wat er teruggebeurd is vanaf 1996, hoe zou je dat eigenlijk omschrijven, hoe dat onderzoek gevoerd is? Wat was daar het probleem om dan niet tot bij een dader te komen? Ja, dat het onderzoek gevoerd is zoals men een PV maakt voor een verkeersovertreding. Er was niet de nodige ernst, of... Nou, dat ik dus meer aandacht besteed wordt aan een overtreding dan over de moord op een heroïne woordje, spijtig genoeg. Dat is een heel zware vaststelling. Ja, vind ik ook. Vind ik ook. Spijtig genoeg is het dikwijls zo, ja. Nou. Recht heb je niet, recht moet je krijgen. En daarvan de mensen die we moeten beoordelen. En ik hoop hier dat die familie recht krijgt. Kurt, die heeft eigenlijk gewoon een foto laten zien van, ken u die? Ik heb gezegd nee. En dat was Claudie Pierre. Dat is nooit iets concreet boven water gekomen door Sally van Ecke. Nooit. Er is een vrouw uit Antwerpen, een prostituee, en die zegt, ik ken die Jolanda Prinsen niet, die heb ik nooit gezien. Maar die man wat ook figureert in dat programma van u, die ken ik wel. Die foto's van de man en van de wagen, had u die ooit al eens eerder gezien? Nee. De speuters hadden u die foto's nog nooit getoond? Nog nooit getoond. Mijn hypothese is dat Claudie Pierre woonde op het terrein van een van zijn vrienden. En dat op dat terrein ook een blauwe oldtimer stond. En dat Claudie Pierre daar pas en te onpas mee kon rijden. Kurt heeft ervoor gezorgd eigenlijk dat het dossier terug open gegaan is. Als je een seriemoordenaar hebt die lijkt op de compositietekening in een andere onopgehelderde moord, die ook toegang heeft tot blauwe oldtimers, dan denk ik toch dat het minstens interessant is van dit tot op het bot uit te zoeken. Jij ziet dat je grootmoeder echt wel een strijd voert om eigenlijk bijna elke dag nog te weten te komen wie haar dochter vermoord heeft. Mm. Hoe intens beleeft ze dat? Enorm intens. Maar ik ben soms een beetje bang dat ze rijden erin verliest ook. En ja, dat willen we niet natuurlijk. Maar ja, ik snap wel. Ja, dat je antwoorden zoekt en dat je zo'n dingen wilt weten. En het is ook niet niks natuurlijk. Ik heb heel veel geduld en ik ben geen opgever. Nee. Ik weet niet of het... Allee, ja. Ik hoop dat er een oplossing komt. Nee, allee, ja, nee. Ik heb mij gewoon weg er niet bij neerleggen. Dat er iemand rondloopt die dat gedaan heeft. En ja, die dat er blijkbaar geen problemen mee heeft. ...1995, één jaar voor de moord op Sally, wordt in een kanaal in Vraassenen in het Waasland het zwaar verminkte lichaam van een vrouw teruggevonden. Het blijkt om Marie-José de Nokker te gaan, een vrouw van 56. Hoofdverdachte is Claudie Pierre.
Inspecteur Mark Kerkhoff heeft jaren gewerkt aan deze zaak. Uit het eerste onderzoek, buurtonderzoek, bleek dus dat Pierre samen met nog vier andere mensen de personen waren die haar voor het laatst gezien hadden in een café, het sportlokaal en het Astamcafé in feite. Zij heeft die middag doorgebracht met vier personen. Drie anderen heeft men kunnen identificeren en die hadden een perfect alibi voor wat er zich de rest van de avond heeft afgespeeld. Claudie Pierre had dat niet. De enige die overbleef en die in feite als laatste gezien was met Marie-José de Nokker, dat was Claudie Pierre. En die man die werd verhoord. En daaruit bleek dus dat hij inderdaad nog de avond van haar verdwijning bij haar geweest was. Hè. Marie-José is teruggevonden in een afwateringskanaal. Dat liep naar een zuiveringsstation. Had er meer water geweest op dat moment, dan was ze gewoon meegespoeld. De weekenden, de maaldinges, en ging ze nooit meer teruggevonden worden. Hè. Je moet ook die plaats kennen, hè, want dat er nog teruggevonden is. Als ik zeg, kijk, daar is ze teruggevonden, ga ik nooit vinden, bij wijze van spreken. Dus iemand moet wel goed vertrouwd geweest zijn met die streek daar. Hè. En Pierre passeerde daar regelmatig met zijn auto ook, hè, om te gaan werken en weet ik allemaal. Vandaag spreken we met Maria de Nokker, de zus van Marie-José. Maria had haar jongere zus nog gewaarschuwd voor Claudie Pierre. Dezelfde dag heb ik mijn jeugd nog naar de winkel geweest. En dan heb ik gezegd, zie dood wat dat doet. He. Zij droeg de deur vast, dag en nacht. En voor je niet in een ongeluk. Niet, zei ze tegen mij. Maar ze heeft gedaan. He. En hij gaat ook. Claudie Pierre die had tegen ons van in gezegd, je mocht met een auto binnenste buitenste keer gaan, ga niks vinden van de Nokker. Totdat ons labo een haartje vindt, één haartje, voor 99,9% afkomstig van de Nokker Marie-José. Dat was natuurlijk voor Pierre een groot probleem. Hè. En er is meer. De speuters vinden bij Pierre een videocassette waarop gewelddadige porno te zien is, een zogenaamde snuffmovie. Toen men dat lichaam vond, zijn daar zeer gruwelijke verwondingen gevonden. En men heeft diezelfde verwondingen teruggevonden op een soort van snuffmovie die men in de staakcaravan van Pierre heeft aangetroffen. En op basis daarvan heeft men geoordeeld dat hij allicht haar heeft willen aandoen wat het meisje of de vrouw op die snuffmovie aangedaan werd. Alles bij elkaar, dat zie je in een video. Dat daartje, maar nog dat het feit dat hij in feite geen vast controleerbaar alibi kan opgeven ook. Hij kon dat ook niet. Het feit dat hij dat gezien geweest was aan de woning van het slachtoffer die een avond. Dus nog een aantal andere kleine details. Maar alles wees in zijn richting. Hè. Ik wou hem maar een keer gezien. Ik ken hem ook. Ze doet wat dat hij doet. Ik heb ze nog verwittigd. Laat hem niet binnen, zei ik, want hij mocht ook kapot. Het was geen avance, niet. Waarom dacht u dat? Ik kan het niet aan doen. Ik zal dat aan zijn wees. Mensen die in een moord als verdachte naar voren komen, die gaan meestal, 99%, gaan liegen over een laatste contact met het slachtoffer. Achteraf moeten zij dat wel toegeven dat dat niet juist was en moeten zij een laatste contact bevestigen of toch bepaalde zaken vertellen. Hè. Pierre die zag dat anders. Pierre vertelde ons dat hij die een avond nog bij de Nokker geweest was. En hij gaf tot onze grote verwondering toe dat hij die een avond nog seks had gehad met Marie-José. En dat hij daarna naar huis was gegaan en dat hij haar niet meer gezien had. Punt, gedaan. Dat was in een uitleg. En dat staat hij dan als onderzoeker. Hè. Pierre zit 8 maanden lang in de cel als hoofdverdachte van de moord op Marie-José de Nokker. Maar toch moeten de speuters hem laten gaan. De raadkamer vindt dat er niet genoeg bewijzen zijn om hem in de gevangenis te houden. Een paar maanden later wordt Sally vermoord.
Drie jaar later is Pierret opnieuw de hoofdverdachte in de zaak Jolanda Prinsen. Opnieuw een moord waarbij een vrouw gruwelijk werd toegetakeld. Opnieuw een SM-moord. Jolanda Prinsen is verdwenen en een van de contacten die zij nog had, kort voor haar verdwijning, had het over een bepaalde som geld die zij zou krijgen om te figureren in een porno- of SM-video van iemand. Er werd geen naam genoemd, maar er was maar één iemand in haar omgeving die op dat moment met die dingen bezig was en dat was Claude Pierret. Ook daar is hij verdachte geweest in die zaak. Ook daar heeft men huiszoekingen gedaan op datzelfde terrein in Koewacht. En op een gegeven moment moet justitie gaan kijken, want wat doen we daar nou mee? En dan is het nog een proces geweest van vele jaren vooraleer dat men uiteindelijk naar assize is gegaan. In de zomer van 2011, 12 jaar na zijn laatste moord, start dan toch het assiseproces tegen Pierret, of het monster van het Waasland. Hij ontkent alles, maar de jury oordeelt dat Pierret schuldig is aan de moorden op Marie-José de Nokker en Jolanda Prinsen. Over Sally geen woord. Het Hof veroordeelt de beschuldigde Claude Pierret voor de telastenleggingen A1 en A2 samen tot 20 jaar opsluiting. Op zijn 62ste krijgt Claude Pierret 20 jaar cel voor dubbele moord. Zelf noemt hij het zijn doodvonnis. Hij heeft nooit bekend, Pierret, nooit. En hij zal ook nooit bekennen. Er zijn vele mensen die dachten dat hij eventueel een bekentenis zou afleggen na zijn veroordeling op dat assize. Nee. Dat is ook nooit gebeurd. Nee. Dus dan zal dat nooit doen ook. Dat is zijn natuur van Pierret. Dat staat niet eens in een woordenboek, dat woord bekennen. Jamais avoué. Dus dat is zijn uitleg. Hoe kan het dat een man die in 1999 verdacht wordt van de moord op twee jonge vrouwen niet eens in beeld komt bij de speuters die de moord op Sally onderzoeken? Een man die trouwens bekend is in het Antwerpse prostitutiemilieu. Wij leggen het moordonderzoek voor aan oud-rechter Edwin van Fraaghem met 52 assisezaken, een van de belangrijkste rechters in ons land. Ja, dat is uit de biecht klappend wat er nu een beetje gaat doen, maar ik ga het toch zeggen. Het gebeurt dikwijls dat de speurders een zekere tunnelvisie hebben. In die zin dat ze slechts acteren in de optiek, dat is hetgeen waar we naartoe gaan. En dat ze het rechts niet meer zien. Om het onderzoek naar de moord op Sally van Hekken te analyseren, moeten we terug naar de getuigenis van de kroongetuigen. Het koppel dat Sally het laatst zag, een paar uur voor haar dood. Zij beschreven ook de oldtimer waarin Sally instapte. Meteen na de moord, dus op 10, 11, 12 augustus, heeft men eigenlijk meteen na het verhoren van die kroongetuigen een lijst van een vijftal merken van blauwe Amerikaanse oldtimers. Zij hebben die wagen zo goed als zij konden beschreven. Het aantal lichten van voor, ook van achter. De chroomlatten die er waren. En op basis van die beschrijving is men redelijk snel tot de conclusie gekomen dat dit mogelijk zou gaan om een Buick Skylark. De speurders zijn heel breed begonnen. Ze hebben een vijftal modellen overgehouden op basis van wat de getuigen gezegd hebben. Dat is heel breed. Eigenlijk wel logisch, maar men eindigt op één model. Nadien blijkt het dan niet het juiste te zijn. Ja, dat is dat. Dat is de tunnelvisie. Hè? Dat is de tunnelvisie. De kroongetuigen hebben de auto beschreven. Louter op basis van een aantal kenmerken die zij als niet-autokenners en niet-oldtimerkenners zich herinneren. Als je dan heel kort na die verklaringen zo erg vernauwt naar mogelijk een Buick Skylark, dan mis je een aantal kansen, denk ik. Als de getuige zeer precies is en hij zegt, ik weet het goed dat het een Cadillac of een Buick was, want dat stond erop en ik heb dat gezien, dan is iets anders. Maar als die zeggen, het is een oldtimer, een blauwe, en vermoedelijk, want ik ken niks van auto's bijvoorbeeld, zou dat zoiets kunnen zijn, dan moet je het breed blijven houden. Moet je het niet verengen. Na de moord op Sally hebben de speuders meer dan alleen de kroongetuigen. Er is ook nog een prostituee die eerder een man in een blauwe oldtimer had gezien, in dezelfde buurt. Een Algerijnse prostituee beweert dat zij in diezelfde zomer, kort voor de feiten,
ook is ingestapt in een wagen, in een blauwe oldtimer, in diezelfde ateneumbuurt, met aan het stuur een man in jeans en met lange haar in een paardenstaart. Ik vraag mezelf af waarom dat men op die ogenblik die nare gedaan heeft in het prostitutiemilieu, want die was daar gekend blijkbaar. Wie dat dat was, men had het kunnen weten. Dat is mijn gedacht. Zo iemand excentriek, die wist dat in het prostitutiemilieu wie dat was. Daar was zelfs een auto en de kleur nog niet voor nodig. Dus zo snel had men sporen moeten zitten, volgens u? Ja, zo snel. Ja, dat is uit de biecht klappend wat ik nu een beetje ga doen, maar ik ga het toch zeggen. Het gebeurt dikwijls dat de speurders een zekere tunnelvisie hebben. Ik vraag me zelfs af waarom dat men op die ogenblik niet nagegaan heeft in het prostitutiemilieu, want die was daar gekend blijkbaar. Wie dat dat was, men had het kunnen weten. Dat is mijn gedacht. Dus zo snel had men al een spoor moeten zitten, volgens u? Ja, zo snel. Ja. Claudie Pierret zit vandaag nog altijd in de gevangenis voor de moorden op Marie-José de Nokker en Jolanda Prinsen. Hij heeft alle beschuldigingen altijd ontkend. Tot in 2017. Dan bekent hij die twee moorden plots wel, voor het eerst. Maar niet zomaar. Met zijn bekentenis hoopt Claudie Pierret vervroegd vrij te komen uit de gevangenis. Als je wil gaan voor een voorwaardelijke vrijheidsstelling, dan is er één element dat belangrijk is. Alleen er zijn er meer, maar eentje, dat is schuldbesef. Als je geen schuldbesef hebt, maak je geen kans om voorwaardelijk de gevangenis te mogen verlaten. Dus wat heeft Pierret gedaan? Hij heeft de moorden op Marie-José de Nokker en op Jolanda Prinsen bekend. Hij heeft die moorden bekend, iets wat hij nooit heeft gedaan. Dat was de eerste keer, ja. Hij heeft de moorden bekend en hij heeft beschreven hoe het destijds gebeurd is. Justitie volgt niet. Claudie Pierret komt niet vervroegd vrij. Om de moord op haar dochter een plaats te geven, gaat Lydia regelmatig met daders spreken in gevangenissen. Ik ben met haar onderweg naar de gevangenis van Beveren. Daar gaf ze een tijd geleden nog een lezing. Uitgerekend de gevangenis waar Claudie Pierret in de cel zit. Dat was een project over slachtoffer in beeld. Waar ik dus eigenlijk als mijn ervaring ging vertellen aangaande het drugsprobleem dat Sally had. Ja. Je wil eigenlijk duidelijk maken wat drugs aanrichten. Ja, en niet alleen aan de verslaafde, maar ook vooral naar zijn directe omgeving toe eigenlijk. Hè. En dan op een gegeven moment heeft Sally eens tegen mij gezegd: oh, zeg, mama, dat is eigenlijk iets dat we samen zouden kunnen doen. Jij uit het standpunt van, ik versta niet waarom dat ze drugs neemt. Ze zei, en ik uit mijn standpunt van waarom heb ik drugs genomen? En dan had ik zoiets van... ik zou dat wel graag met u willen doen, maar dan moet je wel zien dat je er vanaf geraakt. Ja. Zeg, en dan kunnen we er samen aan werken. Maar dat is er nooit van gekomen? En dat is er nooit niet van gekomen. Nee. Ze heeft die klik niet kunnen maken van echt te zeggen, ik stop ermee. Ik ben hier één keer komen spreken eigenlijk. Dat was eigenlijk vooraleer, de periode vooraleer dat Kurt bij mij is geweest met zijn bevindingen dus en met de vraag of dat hij naar Sally verder mocht onderzoeken. En met opzoekingen te doen dan ben ik erachter gekomen dat die persoon in kwestie
hier in Beveren in de gevangenis zat. Claudie Pierre. Die, ja. En dat maakte bij mij wel zo even van, ja, naar adem snakken. Zo van, allee, kom, stel je voor, ik heb die daar op het lijf gelopen. Misschien was hij bij jouw toespraak of jouw lezing. Ik denk niet dat er een persoon van op die leeftijdscategorie eigenlijk bij was op dat moment. Dat waren allemaal jongere mensen. Eerlijk gezegd, moet er van kotsen eigenlijk. Ik was er echt... Toen ik dat las dat hij in Beveren in de gevangenis zat, heb ik een paar keer serieus moeten slikken. Voor hem was dat maar ja, een voorwerp, denk ik. Voor mij was het mijn dochter. Hè. Dat is een heel andere... Misschien maar best dat hem vastzit. Dat hem dan toch al niemand anders niet meer heeft eigenlijk iets kunnen aandoen. Hè. Alleen de zekerheid. Je kunt maar eerst ergens afsluiten als er een dader gevonden is en als hij veroordeeld is geweest. Dan kunnen we afsluiten, zal ik zeggen. Dan is dat zoeken voorbij. Tijdens zijn eigen onderzoek ontdekt journalist Kurt Wertelaars een belangrijk document uit 1999. Een zogenaamd offender profile, een daderprofiel, gemaakt door een specialist van de politie. Met 11 kenmerken van diegene die Sally moet vermoord hebben. Die profiler die werd door het gerecht in Antwerpen ingeschakeld om een profiel te schetsen van de, op dat moment, totaal onbekende dader in de zaak Sally van Hekken. En die profiler die maakt een analyse op 11 punten. Het lijkt alsof die profiler die analyse gemaakt heeft terwijl dat die met Claudie Pierre in dezelfde kamer zat. Zijn afkomst, zijn gerechtelijk verleden, zijn gezinssituatie, de plek waar dat hij mogelijk zou kunnen wonen, de plek waar hij werkt. Dat klopt allemaal. Je krijgt koude rillingen van dat document. En uiteindelijk besluit die profiler na 10 of 11 punten, zegt hij van, het enige dat ik niet kan verklaren, dat is die blauwe oldtimer. Hij zegt letterlijk met een Duits woord, dit voertuig entspricht aan het profiel van de dader die ik hier tot nu toe heb beschreven. Hij vindt de link niet tussen de man met dat nare gerechtelijke verleden en die nare gezinssituatie. En hij vindt de link niet tussen die man en zo'n Amerikaanse oldtimer. Hij zegt, dat klopt er niet. En als je dat leest, dat is de nagel op de kop. Want het was zijn auto niet. Het was de auto die hij geleend had van zijn vriend Bergunde. Ik denk dat er in 1999 voldoende elementen waren om deze man van zeer nabij te bekijken. En dat is niet gebeurd in 1999 en nadien ook niet meer. Nee. Ik denk sinds 1999 komt zijn naam niet meer voor. Het bizarre aan die analyse, en u gaat me vragen hoe komt dat, en ik zal het niet weten. Het bizarre is dat onderaan die analyse staat, dit mag niet bij het gerechtelijk dossier gevoegd worden. In drukletters. En dan vraag ik mij af waarom niet. In de zomer van 2017 wordt het dossier Sally van Hekken heropend. Justitie gaat na 12 jaar eindelijk opnieuw op zoek naar de moordenaar, dankzij het onderzoekswerk van Kurt Wertelaars. Maar de speuders willen ook Kurt zelf ondervragen.
Een maand later heb ik een uitnodiging gekregen van de gerechtelijke politie van Antwerpen. De afdeling moordzaken om daar te vertellen wat ik het voorbije jaar gedaan had. Wie heeft jou ondervraagd? Dat waren eigenlijk twee speurders die betrokken waren bij het initiële gerechtelijke onderzoek. Eén van hen heeft in de eerste weken op de zaak gewerkt. De andere heeft er eigenlijk gedurende heel dat onderzoek op gewerkt. Was één van de belangrijke figuren in het onderzoek. Jij stapte naar het gerecht. Staan ze daar dan zeg maar te springen om iemand die zijn blik op de feiten komt geven? Nee. Nee. Daar ben ik een beetje van verrast eigenlijk wel. Op het einde van, van mijn verhoor heeft een van de onderzoekers geanalyseerd wat ik gedaan had. En heeft hij gezegd, ik herinner mij zijn woorden nog helemaal, heeft hij gezegd van, dus meneer Wertelaars, jij bent met een fotoreeks naar de kroongetuigen gegaan. Ik heb gezegd, ja, dat heb ik gedaan. En dus, de kroongetuigen hebben deze wagen en deze persoon aangeduid. Ik zeg, dat klopt, dat is zo gebeurd. Ja, zegt hij, dan heb je het onderzoek verbrand. En toen schrok ik. Toen wist ik eigenlijk van, oh. Ik zeg, leg me dat eens uit, wat ik dan... Ja, want nu kunnen wij dat niet meer doen. 20 jaar na de moord. Dat was inderdaad mijn reactie van... Ik denk dat daar 20 jaar tijd voor was om dat te doen. Ja, het is er niet graag bij dan, hè. Nee, zeker niet als er niet genoeg... Ja. Nou, dat is... Dan worden ze geconfronteerd in de spiegel, hè. En wat zegt die speurders? Oh, wat gaat er nog uitkomen, hè? Ik had geen schouderklopjes verwacht. En ik heb ook nooit beweerd dat ik het beter zou kunnen. Maar ik had misschien wel verwacht dat men zou zeggen van... Hier gaan we mee aan de slag. Eerlijk gezegd zou ik liever hebben dat er iemand anders op ging gezet worden. Dat is zoals dat je iets schrijft en je schrijft en je ziet over je eigen fouten. En nu, ik zeg niet dat dat onbekwame mensen zijn, maar je eigen fouten zie je soms niet. In een moordonderzoek ligt de verantwoordelijkheid niet alleen bij de speurders. Zij worden aangestuurd door de onderzoeksrechter. Wat ik zou doen, goed, ik neem het over, kom aan. We gaan een keer beginnen in het ondervragen. Ik moet u niet volgen, ik ben de leider van het onderzoek, u niet. Ik zou die liefst op mijn bureau geroepen hebben en gezegd, leg dat eens uit, waarom niet dat en niet, want dan zou ik mijn dossier kennen. Hè? Dat, hoe leg je dat uit? En als het moest zijn, maakt er daar procesverbaal van op. Dus het is eigenlijk de onderzoeksrechter die dan moet ingrijpen? Natuurlijk dat. De goede onderzoeksrechter is baas van het onderzoek. Het is zijn plicht om de waarheid te achterhalen. Jij stapt dan naar het gerecht. Staan ze daar dan zeg maar te springen om iemand die zijn blik op de feiten komt geven? Nee. Ja, die zijn er niet graag bij dan, hè. Nee, zeker niet als er niet genoeg. Ja. Nou, dat is... Dan worden ze geconfronteerd in de spiegel, hè. En wat zegt die speurders? Oh, wat gaat er nog uitkomen, hè? Wanneer Kurt en Lydia het oude moorddossier aan het uitpluizen zijn, ontdekken ze iets heel bijzonders. Een verklaring van een ex-vriendje van Sally, waarin hij zegt dat hij de vader van Naomi is. Dankzij het moorddossier kent Naomi dus haar vader. Ze waren toen sowieso uit elkaar. Ik weet dat hij achteraf nog contact wou nemen met mij, maar dat hij eigenlijk niet durfde.
omdat hij niet goed wist wat de familie had gezegd tegen mij over hem. Dus hij heeft mij vaak zien lopen als ik op van school kwam. We hebben elkaar blijkbaar heel vaak gepasseerd. Maar hij heeft nooit een stap durven zetten om effectief naar mij te komen. En ik denk dat het voor hem ook wel zwaar is om na zoveel jaren een kopie te zien eigenlijk van zijn ex-vriendin. Want ja, als ik het hoor ook van hem, denk ik heel hard op mijn mama. En is dat voor heel veel mensen heel confronterend. Hij heeft mij opgebeld, juist nadat het gebeurd was. En dan heeft hem gevraagd, is er iets dat ik kan doen? En ja, ik was eigenlijk helemaal, ja, je zit met alles bezig en dat is juist gebeurd. Hetgeen dat bij mij in mijn kop kwam, dat was, ja, dan had het er maar 3 jaar geleden moeten zijn. Ja, dat is misschien heel cru, maar ik heb hem dat gezegd. Ik zeg, daar zit 3 jaar te laat voor. Was u bij dat moment toen jullie eigenlijk ontdekt hebben, oké, het staat hier nu zwart op wit in het dossier, wie de vader van Naomi is? Ja, dat staat zwart op wit in het dossier, maar... ja... Ik heb nu nog altijd geen bewijs dat het effectief zo is, inderdaad. Want je kunt wel een DNA-test doen, maar dat kost enorm veel geld. Wil je dat? Goh, aan de ene kant misschien wel, omdat ik dan 100% zeker ben. Maar aan de andere kant... Goh, ik denk ergens dat je bang zou kunnen zijn dat het negatief uitdraait. En dan is dat weer een teleurstelling. Mm-hmm. Ja. Dus ja, wat ga ik doen? Ik voelde mij eigenlijk nu goed. Ja, ja. Maar wel, dan loopt het. Allee, ja, nee, dan... Er zijn al teleurstellingen genoeg in het leven. Dat je eigenlijk goed voelt en je voelt mijn kinderen goed dan. Ja, ja. Ja, ja. Hoe is de moordenaar van Sally altijd door de mazen van het net kunnen glippen? Waar hadden de speuters het moeten zien? Al in 1996 waren er ernstige aanwijzingen die wezen in de richting van Claude Pierret. De speuters baseerden zich op de verklaring van de kroongetuigen die Sally 4 uur voor haar dood zagen instappen in een blauwe oldtimer bij een man met een paardenstaart. Dat is hem. Daarnaast is er een tweede getuigenis. Een prostituee zegt kort na de moord op Sally dat ook zij onlangs was ingestapt in een blauwe oldtimer in dezelfde buurt. 2 aanwijzingen dus over mogelijk dezelfde man. En er is in diezelfde periode nog een derde getuige die ook een blauwe oldtimer heeft gezien in dezelfde buurt. Maar er hangt volgens die getuigen wel een vreemde nummerplaat aan de wagen. Er is een verklaring van een... man die in het dossier van Hekken beweert: ik heb een blauwe oldtimer zien rondrijden in die periode in de Atheneumbuurt. De politie vraagt aan hem van: kan je die wagen beschrijven? Die man die beschrijft, vooral als je in zijn verklaring de achterlichten bekijkt, beschrijft hij een Cadillac DeVille coupé. Maar die zegt nog iets heel interessants. Die man die zegt: de wagen die ik gezien heb heeft een rode nummerplaat met witte letters. Wat doet de politie? Die zegt van, dat is dan allicht een transit-kenteken. Een kenteken dat tijdelijk gegeven wordt aan wagens die uit het buitenland komen en zo verder. Dus men heeft op dat moment alle, maar dan ook werkelijk alle oldtimers, Cadillacs, Plymouths, Oldsmobile, Buicks, allemaal bekeken, maar men vindt nergens die rode transitplaat. Er is geen enkel spoor naar de wagen, tot in 1999, 3 jaar na de moord op Sally. De speuters vinden in de moordzaak Jolanda Prinsen een blauwe oldtimer met een rode nummerplaat.
op het terrein van een zekere Sven Bergoende, een vriend van Claudie Pierret en meer nog. Pierret woont op het terrein van Bergoende in zijn staakcaravan. Als je nu weet dat Bergoende zijn auto uit Arizona komt en als je weet dat in 1995 de kentekens in Arizona rood met witte letters waren en als dat de periode is dat hij die wagen heeft ingevoerd, dan zou het wel kunnen dat hij rondreed met die auto in de Atheneumbuurt. Later komt dan toch informatie dat er een blauwe Cadillac gevonden is op het terrein van een man die verdacht wordt voor twee moorden. Dat is toch een heel belangrijk gegeven. Dan zou je toch opnieuw naar de kroongetuigen moeten stappen. En zeker als dat een man is met zo'n paardenstaart. En wat weet ik allemaal, die beschrijving die dat gegeven wordt door de getuigen. Dat is toch ongelooflijk belangrijk. Die foto van die wagen is nooit getoond. Heel eigenaardig. En die bestond. Die konden ze vinden. Dat zijn de foto's van het dossier. Die wagens zijn ook in beslag genomen. Zagen die foto's in het dossier? Ja. Dat is toch niet te geloven. Maar er is geen garantie dat Pierre ook met die wagen reed en dat veel heeft gedaan. Het enige dat ik heb is één buurman die mij zegt: ik heb Claudie Pierre daarmee zien rijden. En ik heb hem daarover zelfs vragen gesteld. En hij heeft daarop geantwoord: ik mag met die auto's rijden, omdat ze anders zouden verroesten en dat ze wat moeten onderhouden worden en zo verder. En te lang stilstaan is niet goed voor zo'n wagens. En daarnaast had hij dan ook die getuigenissen vanuit de prostitutiebuurt in Antwerpen van die allemaal blauwe Cadillac, of toch een blauwe oldtimer en een man met een paardenstaart. Ja. Ja. Dus er was heel veel, er waren heel veel kleine elementen die allemaal opnieuw terug richting Pierret wezen. In 1999 schrijft Kurt dan ook een artikel in de krant: Jolanda en Sally, dezelfde moordenaar. De speuders die de twee moorden onderzoeken, lezen het artikel ook en zitten samen om de piste van Kurt te bespreken. Is Claudie Pierret, hoofdverdachte voor de moord op Jolanda Prinsen, ook de moordenaar van Sally? Plots heb je een man met het etiket seriedoder. Iemand die lijkt op het profiel. Iemand die heel hard in aanmerking kan komen. Iemand die op zoek gaat naar dit soort vrouwen in dit soort milieus. In 1999 heb je minstens 5 cruciale momenten waarop de naam van Pierret had moeten opduiken in dat dossier. Of waar dat minstens een rode lamp had moeten aangaan ergens in de burelen van de gerechtelijke politie. Je had een prostituee die hem herkent op televisie. Je hebt daarna de huiszoekingen in Koewacht, waar men een blauwe oldtimer vindt die mogelijk in aanmerking kan komen. Je hebt een profielanalyse die volledig leest alsof Pierret daar gezeten heeft. De gerechtelijke politie van Aalst, die tot 2 keer toe Antwerpen belt om te zeggen van: beste mensen, komt die man niet in beeld bij jullie? En toch beslist de recherche van Antwerpen in 1999 dat Pierret niet de moordenaar is van Sally. Vooral omdat de manier waarop beide moorden gepleegd zijn verschilt, de modus operandi. Men zegt dus in maart 1999 dat de modus operandi niet overeenstemt. En dat is heel bizar, omdat het lichaam van Jolanda Prinsen pas 2 maanden later gevonden wordt. Hoe kan je in maart 1999 over de modus operandi van iemand spreken als 2 maanden later pas een lichaam gevonden wordt? De speurders begraven de piste Pierret 3 jaar na de moord op Sally, zonder hem ook maar 1 keer te ondervragen. Dit blijkt de doodsteek voor het onderzoek. Ik heb geen enkel document gevonden waaruit blijkt dat men na dit alles Claudie Pierret heeft opgepakt. In de zaak Sally van Ecke, verhoord in de zaak Sally van Ecke, zijn alibi gecheckt heeft in de zaak Sally van Ecke. Dat heb ik allemaal nergens gelezen. Integendeel, wat ik dan, waar dat bewuste jaar 99 mee afgerond wordt, dat is met een fotovoorlegging aan de kroongetuigen, waar men zegt van: oké, we gaan hier nog een laatste keer de kroongetuigen heel wat foto's tonen van mogelijke verdachten in deze zaak. Die kroongetuigen die krijgen 7 foto's te zien van 7 verschillende mensen. Ze herkennen er niemand op. En wie zit er niet in diezelfde fotovoorlegging? Claudie Pierret. Die foto's van de man en van de wagen, had u die ooit al eens eerder gezien? Nee. De speuders hadden u die foto's nog nooit getoond? Nog nooit getoond, nee. Dat snap ik niet.
Dat snap ik helemaal niet. Hoeveel moeite kan het gekost hebben om bij die finale fotovoorlegging... Om een seriemoordenaar erbij te steken. Om hem erbij te steken. Ja. Beste geval toen nog eens. Ik kan het niet anders noemen. Wat dat spijtig is in dit geval, maar... Heel spijtig. U zegt het beste geval. U zegt het beste geval. Wat kan dat nog zijn? Ja. Wat zou dat kunnen zijn? Ik zou het niet weten. Ik kan me er niet over uitspreken, ook niet. Wat ik niet zeker weet, mag ik niet zeggen. We zijn vandaag 2019. Als je dan eens bekijkt wat er terug gebeurd is vanaf 1996, hoe zou je dat eigenlijk omschrijven, hoe dat onderzoek gevoerd is? Wat was daar het probleem om dan niet tot bij een dader te komen? Ja, dat het onderzoek gevoerd is zoals men een PV maakt voor een verkeersovertreding. Er was niet de nodige ernst of... Nou, dat dikwijls meer aandacht besteed wordt aan een overtreding dan over de moord op een heroïnehoortje, spijtig genoeg. Dat is een heel zware vaststelling. Ja, vind ik ook. Vind ik ook. Spijtig genoeg is het dikwijls zo. Ja. Wat dat men nooit die Pierret verder onderzocht heeft of... Of nog de eigenaar. Of nog de eigenaar. Dat is eigenlijk eigenaardig. Heel eigenaardig. Ja. Kan u dat verklaren, waarom dat zou nee, die manier gebeurd zijn? Ik kan dat niet verklaren. Tenzij dat die man spoorloos is en moet opgespoord worden, dat ze die niet meer vinden. Maar als die man er nog is, dan snap ik dat niet. Het eerste dat je dat moet doen, dat is die eigenaar verhoren en voorleggen en zeggen, voilà, die man Pierret, die heeft hier op dat ding, reed hij met die wagen. Dat moet allemaal vragen, moet allemaal dingen. Op die dag en wanneer komt dat en zus en zo. Maar dat is een heel onderzoek, dat gaat dan moet doen. De eigenaar van de blauwe oldtimer is Sven Bergoende. Op zijn terrein woonde Claudie Pierret in een staakcaravan. En op zijn terrein waren er huiszoekingen, toen Pierret hoofdverdachte was in de zaak Jolanda Prinsen. In die periode woonde Sven Bergoende een paar maanden per jaar in Arizona, in de Verenigde Staten. Nu woont hij daar definitief. Ik kwam van Amerika. Ik was meer dan 6 maanden weg. En ik zei, waar is dat hier? Dan heb ik de politie opgebeld en zei, wat heb jij hier gedaan? Nou, eerst, als ik denk, wie is dat? Zijn Bergoende. Zeker 30 seconden stilte. Die dachten dat ik nooit meer terugkom, dat ik daarmee te maken heb. Ik heb een zuiver geweten, dus. Ik zei, wat hebben jullie hier maar gedaan? Ik zei, gaan we nog verhoren of niet? Ja, we zijn daar nog aan bezig. Je hebt me nooit niet verhoord. U bent nooit verhoord? Nooit niet. Dat vind ik raar. Nooit niet verhoord. U had dat wel verwacht? Ja, zo zware dingen. Dat vragen u toch die mensen van een omver. We hebben ze niks gevraagd. Niks. Waarom is die Cadillac zo belangrijk? Dat vraag ik me af. Deze is heel zwaar. Het is heel zwaar, deze. De onderzoeksrechter heeft gezegd van die laarzen, die rijglaarzen die zij aan had, die gaan we toch eens moeten kunnen onderzoeken. Hè? Ja, dat is bijna met je hand in de portefeuille gepakt, hè. Nog een doel.